2 maanden lang de eigenaar van Aquazoo failliet. Bij een oorname trok Libema liep het beste park redden. Jood maakt het Libema bekend dat ze meer dan €1 miljoen in Aquazoo investeren. Bij Aquazoo binnen ze zelfs blied. Ja, daar zijn we zeker heel erg blij mee. Dat is ook nodig. We moeten wat achterstallig onderhoud hier wegwerken. En we willen heel graag investeren in nieuwe ideeën. Dus dan hebben we wel wat geld nodig en dat gaat nu gebeuren. Een van die ideeën die als eerste uitvierd wordt is de komst van ijsberen. Ja, achter mij komen de ijsberen straks lopen. En de flamingo's verhuizen naar de andere kant toe. Dus die blijven wel in het park. Dus als je binnenkomt dat je meteen de flamingo's ziet. Zijn ook waterdieren, passen er ook bij. En dan komen hier de ijsberen. En waar je onder water kunt kijken, kun je dan ook de ijsberen onder water zien. Nog andere dieren die nieuw komen? Ja, uiteindelijk willen we dan ook nog dwergnijlpaarden en nijlkrokodillen toevoegen. Dat zijn de grotere dieren die we toevoegen. We zullen ongetwijfeld ook nog kleinere dieren toevoegen. Maar die 3 diersoorten gaan we echt toevoegen aankomende jaren. Verder binnen het plan voor wolven en bruneberen en hier voor een zeehondensafari. Zeehondensafari, dat betekent dat de mensen met een trekschuitje naar het midden van het water kunnen. En dan kunnen ze samen met de verzorger een visje voeren aan de zeehonden en dan kunnen ze weer terug. En dat is een unieke beleving, volgens mij uniek in de wereld. Achterstallig onderhoud kan ook dienen worden. Onder verbluwen, maar ook onder paarden. De naam Aquazoo willen we heel graag naam aan doen, behalve op de wandelpaden. Want de wandelpaden die zijn hier nogal nat. Maar daar willen we juist heel erg droge paden hebben. Daar willen we geen water hebben. En Aquazoo krijgt een nieuwe entree. We hebben hier de zijingang, die gaan we er helemaal uitgooien. Dat wordt eigenlijk winkel en dan gaan we eigenlijk hierheen. De bezoekers komen dan straks daar binnen. Als de mensen dan zo aankomen lopen, dan zijn ze hier binnen en dan kijken ze hier recht tegen de flamingo's aan. De eerste ijsberen worden ongeveer een uur verwachten. Nog even wachtje dus.